Dames en heren, het is zover. Het is zover. Wij gaan bekendmaken wie de belangrijkste prijs van vanavond gewonnen heeft. Dat is geworden... Ja, nu zou je trommelgeroffel verwachten, niet? Ja, precies, ja, zoiets. Dames en heren, dat is de heer Tielen. Oh. Zo. Daar staat hij dan, een stralende Erik. Hoe bevalt dat? Ja, het glas is leeg, maar ik vind het een super embleem. En ja, trotser kan ik nou niet meer zien op het werk wat ik de afgelopen 5 jaar met bloed en zweettranen heb gedaan. En iets durven vertellen en het is ook nog gelukt ook nog. En vanavond in de Schouwburg live 1 keer durven zeggen, waar het voor het grote publiek, hoe mooier kan het wel niet zijn. Een droom is uitgekomen? De ene droom is uitgekomen, maar er komt weer een andere droom. Dus ik blijf altijd aan dromen. Het was dubbel feest voor Erik Tielen. Zowel de Rabobank Publieksprijs als de Loek Nelissenprijs mochten door hem in ontvangst worden genomen. Het leverde hem gelukkig geen dubbel gevoel op. Maar ook de andere kandidaten waren sterk en lieten op zeer uiteenlopende manieren zien waar zij voor stonden. Zo hadden Twan en Floor van Gastrobar Tof een act met een pratende zebra. Ja, hier zo, hierboven. Was het bij Ferdi en Annemarie de Mulder bijna onmogelijk om de deurtjes gesloten te houden. En ontstonden bij Kussers 2.0 de beste ideeën in bed. Samantha, ik heb een idee voor de presentatie voor de Venra's ondernemersprijzen. Oh, Ralf. Maar het beste idee van die twee maakten ze voor iedereen bekend voor de camera van Pelemaas TV. 2020 wordt een speciaal jaar voor jullie? Ja, want ik ben op kerstavond ten huwelijk gevraagd door deze knappert. Dus we gaan trouwen dit jaar. Ja, Ja, we doen al alles samen, dus dat laatste stukje dat kon er niet aan onderbreken. Maar toekomstplannen waren er ook bij de winnaar, al wilde hij daar nog niet te veel over kwijt. Ja, de toekomst is van met de Lamardines eitjes iets te ontwikkelen. En daar kan ik eigenlijk niks over vertellen. En dat is... Doe eens een tipje van de sluier oplichten. Wat ben je van plan? Ik ben iets met die plan, met wat ik ook zeg, milieu, de kip, milieu, omgeving en de mens, daar wat mee te doen. Ook richting de consument dadelijk. Nog meer verbetering? Nee, dat is al de verbetering, maar dat durven uit te stralen en misschien op een andere manier ergens te komen liggen. Niet de gangbaar wat iedereen doet, maar ik ben nog altijd geweest van via een omweg. En daar proberen iets. Wat versta je dan onder een omweg? Ja, dat is de droom, hè. Daar blijf ik zelf in dromen. Maar dat kan ik nog niet meedelen. Gelukkig was niet iedereen even geheimzinnig. Ja, u mocht dan de prijs bekendmaken. Hebt u zulks al vaker gedaan? Nou ja, ik heb wel eens wat prijzen uitgereikt, maar nog nooit op zo'n bijzondere avond. Al zeker niet in Venra. Ik ben natuurlijk nog maar pas 2 dagen aan de slag. Hoe bevalt Venra u nu na 2 dagen? Nou, echt heel erg goed. Ik vind het eigenlijk een warm bad. Als ik zie ook wat hier vanavond gebeurt. We hebben 3750 ondernemers actief in Venray. Er zijn er heel veel van hier. En vanavond laten 6 kandidaten zich in volle glorie zien met een geweldige creatieve presentatie. Nou, dat is echt top. Als je dit niveau hebt in je regio, in jouw gemeente, ja, dan is dat heel betekenisvol en heel belangrijk ook voor de toekomst. Was u bekend met de diversiteit van de bedrijven hier in de regio? Nou ja, ik wist wel dat er heel veel logistiek zat. Je ziet inderdaad echt ook in de advertenties en dat soort dingen dat met name op het gebied van horeca deze regio en met name Venray echt er enorm bovenuit aan het stijgen is. Een enorme naam maakt. En dat is heel belangrijk, want het zorgt er toch voor dat mensen naar je regio komen. Maar ook de andere bedrijven laten toch ook zien dat ze producten maken die van Zeeland tot Groningen verkocht worden. Ja, en dat wil wel wat zeggen. Dus dit is inderdaad... Vanuit Zuid-Limburg is vaak gezegd, dit is een regio waar de mouwen opgestroopt zijn, waar stevig wordt ondernomen. Nou, en dat blijkt ook wel zo te zijn. Laatste vraag, waar koopt u uw eitjes voortaan? Ja, ik ga naar meneer Tielen. Absoluut, want die heeft zo'n mooi product gemaakt. En hij zei het zo treffend. Eigenlijk door de vijand van vroeger is zijn vriend van nu.
door samen eigenlijk te werken aan duurzaamheid, het agrarische product. En dat heeft heel lang tegenover elkaar gestaan en dat trekt nu samen op. En dat is precies de stap die wij ook moeten gaan maken. Het is een geweldig voorbeeld en fantastisch dat meneer Thiele gewonnen heeft. En wie er zou gaan winnen, dat hebben we de kandidaten van tevoren ook even gevraagd. Wie gaat er vanavond winnen? Ja, ik hoop wij, maar ja. Ja, ik hoop echt heel erg dat ik hem ga winnen. Daar doe je het toch voor. Hè? Oh, ik heb echt geen idee. Wij? Nee, geen idee. Ja, het is zo divers en zo verschillend. Oh, geen idee. Ik denk de beste. Voor ons gevoel hebben we al gewonnen met de nominatie. Ja. De beste mogelijk. Ja. Dat hebben wij niet in de hand natuurlijk. Kijk, de vakjury is er al uit. Wie gaat er vanavond winnen? Geen flauw idee. Ik vind het al fijn dat ik al genomineerd ben. Ik denk dat we allemaal alle 6 gewonnen hebben door genomineerd te zijn. Ik denk dat wij allemaal wel heel blij zijn dat we genomineerd zijn. Daar enorm trots op zijn. En eigenlijk is winnen hierin misschien niet meer zo heel belangrijk. Iedereen zegt wel, maakt niet uit, als je op het podium staat heb je al gewonnen. Maar ik zou het heel gaaf vinden als ik hem zou winnen. Ja, maar ik ken de andere bedrijven ook niet goed genoeg om daarover te oordelen. We zullen het zien. Doen we een gok? Ja, ik weet het echt niet. We doen nou eens een gok. Wie van de 6? Natuurlijk ik dan. Als je het zo vraagt, dan wil ik ook winnen. Zo zit ik ook in elkaar. Ik ben ook een winnaartje. Dus we gaan er ook voor in ieder geval. Ervoor gaan, dat hebben ze alle 6 wel gedaan. Het is ook niet niks als je halverwege het jaar ineens genomineerd wordt. Want, wat dan? En dan gaan we denken van, potverdikkie, wat gaan we daar nou mee doen? Dat was ook onze eerste reactie. En dan? En we konden het eerst in eerste instantie zelf niet eens geloven. En dan? Was even schrikken. Ja, dan gaat alles aan het rollen. Hè? Dus op zich gewoon ook hartstikke leuk, spannend. Ja, dan beginnen de voorbereidingen natuurlijk volop. Zodra je nominatie bekend wordt, krijg je heel veel reacties. Dat is wel heel gaaf. Dan ga je aan de slag met in ons geval het hele team. En we zijn gaan brainstormen en denken wat we hiermee willen en kunnen. Ja, en dan kom je in een soort van achtbaan terecht. Aan het begin heel erg wel eng. Stress bij die voorbereiding? Nee, helemaal niet. Nee. Nou, een beetje. Daarna een heel jurytraject. Dat is best wel intensief. Wel heel leuk en heel leerzaam, want je wordt wel echt gedwongen om heel kritisch naar jezelf te kijken, naar je eigen bedrijf te kijken. Maar goed, het is natuurlijk een geweldige eer om genomineerd te zijn. Dus ja, dan is het ja en we gaan ervoor. Het thema dit jaar was grensverleggend. En dat kwam bij de meeste kandidaten wel bekend voor. Zij het steeds in een andere betekenis. Ik moest letterlijk en figuurlijk over mijn eigen grenzen heen stappen. En het ook durven communiceren. Met mijn familie, buren, ketenpartners, de wetenschap en de overheid. En ja, ook met de dierbescherming. Die vijand van vroeger is mijn adviseur van vandaag. We zijn de grenzen gepasseerd van Brabant naar Limburg. We zijn denk ik grensverleggend in een heleboel dingen. Als keukenzaak, die zijn er voldoende. Maar ik denk dat wij het net op een andere manier doen. Grensverleggend. Moeilijk thema? In eerste instantie wel. Ik denk eigenlijk een redelijk eenvoudig thema. Ik denk dat heel veel ondernemers wel iets doen wat anderen niet doen. Want daar word je ondernemer voor. Dus ik denk dat heel veel ondernemers bij dit thema passen. Ja, dat past zeker bij onze onderneming. Twan heeft in het verleden natuurlijk al echt een landsgrens overgegaan naar Spanje. En wij proberen toch wel grensverleggend te zijn in de dingen die we doen, in ons concept. Maar toen we er langer over na gingen denken en eens even goed in de spiegel keken, toen was het voor ons wel duidelijk. Waar wij ons in onderscheiden en dus echt de grenzen gaan verleggen, is dat wij ons veel meer willen richten op de persoon achter de cijfers. Maar niet alleen de genomineerden waren grensverleggend bezig. Directeur van de Rabobank Edwin de Bruin, die de publieksprijs kwam uitreiken, vond dat ook de bank grensverleggend bezig is. Nou, we zijn begonnen als kleine coöperaties in de regio's. We volgen onze klanten wereldwijd en internationaal, vooral op voed- en agrigebied. En ik denk ook dat we grensverleggend zijn in het land, doordat we samen met klanten nieuwe producten ontwikkelen. Zoals bijvoorbeeld Rabo en Crowd. Hebben we hier ook laatst een bedrijf uit Venray mee kunnen financieren, waarbij de Rabobank een deel doet en de Crowd ook een deel financiert. En dat gewoon samen doen om de ondernemers verder te helpen. En verder helpen is een mooi doel, maar waarmee? Welke plannen hebben die ondernemers dan? Nou, we zijn al jaren aan het groeien en wij verwachten dat we nog in de groeiende flow zitten. Alleen het houdt een keer op
dan zitten we vol aan onze max. De keuken kan niet meer aan en. Dus we zijn wel al na aan het denken hoe we dit op kunnen gaan lossen. Of we niet nog uit kunnen gaan breiden, welke kant op, een tweede zaak. We weten het nog niet, maar we zijn erover nadenken. Ja, op dit moment kunnen we het nog met z'n tweeën aan, Tessa en ik. Als we doorgroeien zoals we nu aan het groeien zijn, dan sluit ik niet uit dat we volgend jaar er een keer iemand weer bij moeten gaan halen. Wat is de eerste actie die je morgen gaat ondernemen? Mijn eerste actie? Moet je niet lachen? Ik ben mijn pincode kwijt van mijn telefoon. Dus ik moet nog een pincode in te vinden. Dat is mijn eerste actie. En morgen is gewoon lekker met de medewerkers er lekker op roosten gewoon. En hoe mooier is dat met de eigen medewerkers. Die hebben mij er ook in gesteund. En dat is subliem.